Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De wet dat er op Curaçao alleen een huwelijk kan plaatsvinden tussen een man en een vrouw is in strijd met het gelijkheidsbeginsel. Dat blijkt uit het vonnis van de rechter. De regel staat vast in het burgerlijk wetboek. Ook is het in strijd met het discriminatieverbod in de staatsregeling van Curaçao. Totdat er geen alternatief is, zoals geregistreerd partnerschap, mag een huwelijk tussen personen van hetzelfde geslacht niet geweigerd worden, aldus de rechter. De stichting Human Rights Caribbean heeft de zaak aangespannen. De rechter heeft de opdracht gegeven aan de staten en de regering om passende maatregelen te nemen om de ongeoorloofde discriminatie op te heffen. Het nieuwe Curaçaose parlementaire jaar is vandaag officieel geopend. Na de verkiezingen in maart 2021 is er een nieuwe constellatie van de staten aangetreden voor de periode 2021 tot 2025. De plechtige ceremonie vond plaats bij het parlementsgebouw in de binnenstad. Het militaire gedeelte is dit jaar weer onderdeel van de ceremonie geweest. Afgelopen jaar werd het gedeelte achterwege gelaten vanwege de coronamaatregelen. Gouverneur Lucille George Wout was bij de plechtigheid aanwezig, net als de statenleden en de regering. De politieharmonie heeft zoals ieder jaar bij de ceremonie opgetreden. Traditiegetrouw zijn de volksliederen van Curaçao en Nederland gespeeld door het orkest. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nang off patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come abo. Cork hoopt binnenkort te kunnen aankondigen daadwerkelijk de raffinaderij over te nemen. Schijnbaar liggen er zelfs al verschillende contracten klaar om samen te werken met overheidsorganisaties als Aqualectra, Curoil en KTK. Er is afgesproken de operationele werkzaamheden van de raffinaderij en Bullebaai gecombineerd te houden. Dit vonden vooral vakbonden PWFC en APRI, die ook deel uitmaken van het partnerschap, erg belangrijk. Het loskoppelen van de operationele werkzaamheden zou, volgens PWFC en APRI, namelijk leiden tot een enorm verlies aan banen. Het voorlopig akkoord dat Cork de raffinaderij gaat uitbaten werd 25 mei dit jaar getekend. Wanneer er precies een definitief akkoord bereikt wordt, is nog onbekend. Er wordt gehoopt op 1 oktober. Een ongeluk tussen 3 voertuigen speelde gisteravond de hoofdrol op de Santa Rosaweg. Volgens onbevestigde informatie lijkt het erop dat de chauffeur van een van de voertuigen onoplettend de Santa Rosaweg opdraaide. Daardoor kwam het tot een botsing tussen 3 auto's. De ambulance kwam ter plekke om eerste hulp te bieden aan 2 personen die gewond raakten. Zij zijn naar de spoedeisende hulp van het Curaçao Medical Center gebracht om daar verder behandeld te worden. De straat bleef lang geblokkeerd vanwege de registratie van het ongeluk en het opruimen van restanten. Dat zorgde voor veel oponthoud.
De aspiranten van de nieuwe basisopleiding Kustwacht hebben afgelopen vrijdag de 4 introductieweken van de opleiding afgerond. De groep bestaat uit 22 aspiranten uit Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Gedurende de introductieperiode hebben de jongeren 4 weken lang in verschillende natuurgebieden gebivakkeerd, lange afstanden gezwommen, vlotten gebouwd en lesprogramma's gevolgd. De eindoefening van de introductiefase startte donderdagavond, waarna de aspiranten kilometers hebben gemarcheerd en op zee gepaddeld met als eindbestemming marinebasis Parera. Deze week start de groep met het volgende onderdeel van de basisopleiding. Het bestuurscollege van Bonaire vindt het teleurstellend dat de doorgevoerde verbeteringen van gedeputeerde Henderson Tielman tot nu toe niet gerealiseerd zijn en niet zijn terug te vinden in zijn adviesbrief van het College Financieel Toezicht van 1 september. Het CFT reageert in de brief op de begroting van 2022 van het openbaar lichaam Bonaire. In deze begroting is de relatie tussen de beleidsvoornemens en de financiële middelen gelegd. Op 29 juni vond er een gesprek tussen het CFT en het bestuurscollege plaats. In dit gesprek kreeg het bestuurscollege het advies om de algemene reserves in te zetten. Er is op basis van deze afspraak besloten dat in de begroting van 2022 er extra middelen beschikbaar worden gesteld om te kunnen investeren in Bonaire. De kwalificatierondes van het regionale kampioenschap van het damesvoetbal U20 is gisteravond van start gegaan in Brievengat. Curaçao is ingedeeld in de pool met St. Lucia, Antigua en Barbuda. Het elftal won de eerste wedstrijd glorieus van St. Lucia met 5-2. Het regionale kampioenschap voor de dames U20 wordt elke 2 jaar georganiseerd voor speelsters tot 20 jaar in Noord- en Midden-Amerika en het Caribisch gebied. In de kwalificatiefase gaat de winnaar van elke pool direct door naar de knock-out ronde begin volgend jaar. Morgen speelt het Curaçaose elftal wedstrijden tegen Antigua en Barbuda. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.